We sneupen zeg maar nog net zeg maar de vakantieparken al. Het is wettelijk net tastien om permanente wenjen in een vakantiewente. Maar minister Mona Keizer had kwartlien gemeente oproepen om dit tijdelijk net te handhaven vanwege het wenningtekort. Maar hoe zulke gemeentes in uw regio iets zien, zoals Bigelix Noord-Eerst-Friesland? Eerst primair zien, waar is natuurlijk een recreatiewend voor bedoeld. En dan zeg je van, daar willen we recreëren. En dat is het ene wichtigste. Ik ben de laatste die zei dat het net voorkomt. Laten we dat voorop stellen. Het zal hier en daar incidenteel willen gebeuren. Wij signalen komen, daar gaan we op aan. Maar structureel gaan we net door bij ons. Commonstress zei dat de oproep van Keizer net een soort invloed had op hoe de gemeente er op dit stuit instiert. Dat had ik met de meisje van krijg ik lonjoe van waar Keizer echt op stuurt. Ben die grote vakantieparken zowel in Gelderland en in Brabant et cetera. En wij ben je in Noord-Eerst-Friesland voor meer dan lietskaligheid. En wij vinden het heel belangrijk dat dus toerisme ook geraakt krijgt. Let zo misschien een toerist die brengt gemiddeld 20 euro per dag brengt hij naar de gemeente ta. Ja, en daar hebben we dus recreatiewenten voor nodig. Dat is er dan ook op plan om de wenning niet om te pakken. Wij als gemeente Noord-Eerst-Friesland, wij willen een permanente wendbouw, daar willen we iets mee doen. Daar hebben we goed op bij. We hebben met de wenddeal in 2030 afsluiten, we willen richting 1424 wenden. En daar willen we juist dus meestal in vestigen.